Mijn partij is Voerendaal Actief. Okay. Ik sta tweede op de lijst bij Voerendaal Actief en mijn naam is Koen Vaassen. Ik ben vanaf nu dit jaar voor de eerste keer sta ik op de lijst. En we hebben een lijst van 20 man, 20 personen die allemaal goed gepokt en gemazzeld zijn om die politiek in Voerendaal aan te kunnen. We hebben, als je kijkt naar de afgelopen periode, hebben we in de oppositie gezeten. En in die oppositie hebben we best wel fel en kritisch partijen gegeven ten opzichte van het college. Dat is ook een beetje de aard van Voerendaal Actief. Wij willen ook dat het af en toe schuurt. Zonder schuur geen glans. Als je kijkt naar wat we de afgelopen 4 jaar gedaan hebben, dan is het met name de starterslening. Die is door een motie via Voerendaal Actief unaniem aangenomen. Dus we hebben de starterslening kunnen verhogen tot €345.000. En dan lopen we parallel met de provincie. Steeds als de provincie verhoogt, gaan wij mee. Dus we hoeven dat nooit meer in te dienen, dat gaat vanzelf. Dus wat dat betreft is dat voor de jongeren in onze gemeenschap van belang. Als je kijkt, hebben we voortdurend eigenlijk ook aandacht gevraagd voor de hoge lasten van onze inwoners. Voerendaal is een van de gemeentes waar de meeste belasting betaald wordt. We staan in de top. Eensgezinshuishoudens betalen eigenlijk het meeste in heel Limburg. We zijn dan ook voornemens, als je kijkt naar onze programma voor de komende periode, om in ieder geval de OZB voor niet-woningen met 10% te verlagen. Omdat we ook denken dat er veel areaal is waar we ook te veel willen betalen in onze gemeente. En ik denk dat dat een goede zet zou zijn als we dat voor elkaar krijgen. Onze gemeente is natuurlijk een groene gemeente. We zijn natuurlijk de groenste gemeente van Nederland geweest. Daar zijn we een keer voor genomineerd. Je merkt dat wij heel vaak geageerd hebben tegen het feit dat de kwaliteit van het onderhoud, groen, in Voerendaal, dat er achteruit liep. Dat leidde tot een kwaliteitsverlaging. Waar we het ook niet mee eens zijn. En dan komen we ook in ons 4-jarige programma van de komende periode komen we daar terug. We hebben regelmatig gevraagd naar de leegstand van panden. Maar ook daar is eigenlijk heel weinig gebeurd. Als je kijkt naar wat we de komende 4 jaar gaan doen en willen doen, dan heb ik het even specifiek over wonen. We hebben natuurlijk een masterplan wonen. We gaan in Voerendaal 450 woningen realiseren. Maar wij zijn als Voerendaal Actief echt van mening dat die woningen gelijkmatig verdeeld moeten worden over alle kernen. Niet alleen in Kunrade. En daar gaan we ons ook echt sterk van maken. En dat betekent ook dat wij in ons programma opgenomen hebben dat we de groene loper, dat is in Kunrade, dat we die willen behouden. En dat betekent dat daar de woningbouw die nu gepland is, moeten we echt gaan kijken hoe we dat gaan realiseren. Zodat we in ieder geval het groene karakter van ons dorp kunnen behouden en kunnen blijven behouden. Je ziet een ander thema wat van belang is, dat zijn de scholen. We hebben als Voerendaal Actief voortdurend geroepen Ransdaal als school als eerste. We blijven dat ook roepen. Omdat Ransdaal, de school is 75 jaar. Is eigenlijk gewoon een vervanging toe. Ubersberg moet ook vervangen worden. Dat heeft wat ons betreft wat minder prioriteit. Het valt wel in de regio-deal-regeling. Maar toch vinden we dat Ransdaal meer recht heeft op de school. En doe daar dan direct woningbouw bij. Want dan heb je het bij elkaar geregeld. Dan is een ander ding belangrijk, dat is het erfgoed. Dat is de erfgoed. We hebben veel monumenten, we hebben ook veel kerken. We zijn nu bezig met, ook betrokken bij de kerk in Klimmen. Om te kijken of we daar een andere functie aan kunnen geven. En we hopen dat we samen met de Open Club, die te klein is zoals er eerder iemand gezegd heeft, om samen met de Open Club een soort samenwerking te creëren waarbij we kerk en Open Club met elkaar verbinden om de gemeenschap ten goede te komen. De leefbaarheid in Klimmen, in Ransdaal, in Kunrade, in Voerendaal en Ubersberg moet gewoon verbeterd worden. En daar staan we als Voerendaal Actief heel sterk aan het latje. En dan de WMO. Ja, ook daar volledige ondersteuning. En maatwerk. Maatwerk.